Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quinta aqui, angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A quinta aqui, dei kataki direct, era. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka, anga Baka quinta aqui. mane kolio baka. Economo pouco. Baka mane kolio baka. It's nonsense. 12 minuten na 3 uur, 12 na 3. King Tagang Bageli live op uw radio. En natuurlijk ook de Tapa Buku de live. Welkom alla samadi. E volg wie tapu na Tapa mooi monde bakandaya zo. Sorry. Natuurlijk heb ik een kisanja in Mineki. Maar goed, we balaras maar mooi jodi. Tapu na Monday voor 12 april 2020. 21, sorry. Audia gwena ala se, visi PD, ala de pasi de liba, de lespeki gama fu ide de kabiting, de basi a de kabiting. Afoluku, ala sma we bali wa mooi jodi. Tapu mooi de jaso. Tide me hou aan drugschema in die zin taki. Tenminste me op tapschema voor belwa aantal sama. En ik hoop dat dat me gewoon lukt voor takyanga lading. Vandaar dat mi abi voor rap tempo pikiso. En ja aflevering anders a kans bigi dat je ook niet tijd nood. Want natuurlijk mi wan behandelen want u aantal sani. Ja, we zijn er uit tapa 99.7. We zijn er uit tapa 8.5, dat TV. En ja, herhaling. En natuurlijk, ik fout dat ik about dit tapa boeken. Ik wil niet contact wie dat ik kan. Tapa 87885547 dat ik kan. Aan WhatsApp bericht, aan SMS. 87885547. Je wil een bel in, dat kan tapa 4858 71 485871. Ja? Tide mi wan taki anga di sama. Mi wan bel zo meteen de kapitein voor Quinty. Masa souvenir, kapitein souvenir. Mi wan bel Jan tide ook toe en natuurlijk ook toe Patricia Meulenhof. Mi wan die bel. Maar daarna zo taki aba Awata, hey wata binnenland, vanuit verschillende C, hoe kies je bericht, Matawai, Quinty Sevi, wata hey na Shanat sowieso, wata maar de konde de pikiswa hey tapu waardoor de no ondervindt als zodanige lasting, maar zometeen moet ik aan de kapitein souvenir daarover. Als je voet op een honi ook toe een aantal dorpen, jando wata tideneti daarom a bonfi luku gongo saboto, want dat wabi foto aan beeldmateriaal giu voor de verschillende gebieden, Gakaba, Godolo, Sabedumi, Betel, om met APS die wabi materiaal vind voor Soju hierover. Maar goed. Wat ik daarover regeren de bezig en contact aan gemeenschap aan bestuursdienst voor Luku. Sana de fuka die deze mabi voor je de nono ook toe voor wie verslaggever Masa Berje zo we verneemt dat hij natuurlijk de gonyanyang kans bigi dat de polita want jou do wata ook tabuzi die deze mam onti ja man gonti na yuya en ja wata dus sowieso sani funyan de fanodu dat na belangrijk maar awata ja na takja wata die de no begwenti maar awata he dat moet vastgesteld worden ja maar landje luku vanuit NCCR rapportage dan kwam ze vanuit de commissariaten voor besluiten kan tikken. Nou, ze voelen matawai natuurlijk Mikaya adorpu Betel, maar ja bi omenta dorpu ete
die de aundo wata en die abi je pivanodo. Ja, dus asage ta monitor en waar nodig weet jij meer informatie kon geven. En ook toen natuurlijk wat politieke zaken wani bespreekt tapu abakadina ja zo. Ik kan proberen voor man bereik ik heb ten souvenir gelijk even zien. Nee, op mijn kiesje na alleen. Ja. Laten we even proberen. Utampu 17 minuten na 1 uur. Kinda gaan bageli live tapio radio. Ala de madi de tapa junta ook toe. Bali de wa mooi jodi. We zapten rond 1 uur. De man lobby teke de schafte. Vooral de bouwman voor mij. De man e aliki bageli terwijl. Kanya mai nyawang. Wansani. Jouw man boli jeng. Chai gona woko of ya. Bi de man di sevi. Ama sevi. Weki am man te da man start en patu. Chai en san. Dus... Alare dat die jij niet ook toe. Je begrijpt. Dus we bar de man de wat mooi die en we power de man ook toe. Deze man die de buschauffeurs voor mij ook toe. Power. Ja, want de man tune in. Tjajudo ook toe op 99.7. En zo gaat het eraan toe. En die zijn dan konde de smading verschillende kantoren. Weet je, dat ook toe. Terwijl we dat zo met bel, ik heb een souvenir, maar mina kon door. Dat is een beetje lastig. Ik had dat ik skoifi. Piki zo gauw af ding ta gast voor mij, gast of ja, sama die me bel. En dan later ook had hij terug kon naar de kapitein. Jammer genoeg dat je nou lukt. Even zien. Ik probeer het wel lazy. Ja. Natuurlijk wordt dat een lockdown voor een regering die de bericht bij kwado dat je een lockdown no de dan lockdown no de dan word je tapu als een beetje rommelig van zo heb je me niet. Afgelopen weekend natuurlijk dat is bijna me had geen goed gedrag voor de overheid in die zin dat je afasiva informatie Ecuador en dan weer niet, weet je. Dat komt niet goed over. Ja, ik denk dat die overheid, de regering moet lukken en een aantal sani even in de plaats binnen een regering die we actie aandacht geven. Tenminste, mi betaken zo een beetje ka a wiki die passa. Maar die een bericht qua do bakape you acties even a regering een of delen van regering nemen a regering onnodig kwetsbaar. Even de man nee jij onnodige schade naar a regering toe. Maar we lugu atolide, want dat gaat atoli zo meteen. Mijn bel hoofdkapitein, of mijn sitaga hoofdkapitein, ik bel me want mijn broer. Even. Hoofdkapitein. Ja, mi ben bel je net midden. Na uitzending, ik kan bel je terug. Oh, oké. Ja, mi bel je terug. Yes. Oké. Isabi, mijn ga de kapitein. We hebben een pikje privé nummer waardoor me bellen aan. Een nummer van een studio en dan ja kapitein twijfel even dat een nummer want dan mij wacht in mijn gesprek maar bij afspraak maar ja we hebben ook een privé nummer dus ik kan hem terugbellen even zien. Oké, laten we zo proberen. Dadelijk daarmee bel ook aan Patricia Meulenhof. En haar voorzitter van commissie van grondrechten voor Lukwa Conceptwet en Alarisande. Dus zo meteen mee bellen terug. Kapitein
souvenir. Faigo, de life ai ni kinda kanga bagi di. Faigo ngai ka ere captain. Sabe part bagi. Go sabe. Ja, anafu bigi man, ma fu de sama sabi pilisisi only souvenir nem be wani akisi fu ibe sakaya fesi nemfi so dat u ka projecteer dat i bon. So, após conhecer o barrio de, e sabia o barrio de na Itanan, mi de cai, mi família na souvenir, en de tane com na Harold Henk. Nogmaals? Souvenir Harold Henk. Oh, Harold Henk souvenir. Ja, zo de moet. Oké, awatu mooi neng. De gantan de gansa ma di gimiane. Oké, ere kapten mi belly omdat mi wanta ki so tolya ngai natuurlijk no altijd binnenland de onderwerp van gesprek. Maar nu zijn je vinden pe sina shana di wanta kya ngai ke waf de ere kapten fu buskonde fu luku specifiek a gebied fu Quinty mi wan begin a wateroverlast va dena se fu de konde na se fu Quinchanda. So what our wateroverlast betreft, dat ik gado je toe het kan nou van jullie. Gado je pun water heel wel. Aí quando a pista de fisicoromata as teken no de so tabuan weer de stam. Ja, sta aqui voor de dorpusum. Maar wel een beetje behoorlijk. Ja, dus Unai ondervindt last van als zodanig na den konde fu Quinchada. Maar wat betreft den gon voor de samawabi informatie kaba fu gon dat die jaundo wata of ja kade de manoma gwa untifa APS nati. Grown probleem dat we nabitu omdat altijd we luku en at one point dat ala de sama stambe ko de grown Changa Noete at Oakland, de Desan. Dus we hebben een probleem ook toen naar overstroming Oegron. Oké, goed. Atase, wabi probleem wel, pas dat mi kon begrijp afgelopen weekend, Apasigua West, Suriname, sana a situatie precies. Om eerlijk te zijn, mijn kon met party omdat in de lobby dat je zoiets in aan guatem. Wanneer we keren kon alles aan mij begrijpt dat je demo dubapal tani dem zorgo gemoni coin. Maar even taki voor het wat tapten, daar gerst in als even dat je daar laat vergeten. Ja, laat vergeten. Tewe gues ja bapal sama wajib berapa pasti. Ja, die bigi plas en onu van pasi, onu van apropiswata dat die dan het no buenti ku pin pasa pasi dat nana. Na pasi pasi. Ni fete me reina o mesma me harpun in de pet watra mesure dat je tralis te weten dat je ja umre. A pasi no bun stresi. En dat in a Apasigua a West Suriname, vanaf on pisi we begin met de taugi pisi van pasi. So, we hebben vanaf tien pas dat Goliath kreeg. Of Apasi pe afslag gona Goliath berg. Dus nu je hebt een boerderij aan dat. Je pas een boerderij als in als grom. Dat je met Goliath broki, je hebt Goliath broki. Dat je met die Goliath bergi pasi. Dus maar zij ook goed te gona dat. Dat is dat pe anovara tum sidan. Je hebt door een brokopba. Ora kada keren de roko na ngawang wapapa de karmai. En be onder hoa passi. Die de onder hoa passi. Ja, dus pe apis tapa pada di meki. Me takitana no tenere ta papis presidenti, me kada pada tini. Mi wese na datin de angi fu ara keren di be luku ne papa karati of di diwan yesi. Gona apisi da pe fu desa driver ko mata ngamai. Mina sabe quanto desse magin saranan, pata meki moi fácil mai. Ya,
Ita no gafa dis na ta papa du me taki fu detalle pu gudoro na pasi. Tapi si dapat yang olo dat apa sih nekerabu. Ya mesti so olo ma a balaken bus tu. Ook ver samstad dapat ang amigas ko dat ay na 30 centimeter latrik sa meter wet pati. En dat die holibon. Eigenlijk dan, dat die beka doen a hi passie? Of is dat niet te doen? So, eigenlijk, dat die ja bedoeling to a periode dat die de mabe met passie. Dat de mabe met passie te doro, tena pura, tripa pura. In sabi, maar na requiere kokenki. En ja, tuurlijk, aan papa in papa president, anu, ange onder president, usa pake an baka. Ma usa kasa ko alanga baka te papa ujapuka. Ujapuka. Maar je kent de kapitein, Isabel situatie persoonlijk natuurlijk ook toe aan gemeenschap solidati. Ik probeer via apasiva traditioneel gezag op de eerste plaats voor dat je deze volgens mij deze linga naar verantwoordelijke eigen gebied. I bespreek het al jaren. Ja, we bespreken papa. We bespreken omdat Gramang de kapitein aan Abasia. Udain wa club en we taki samen. En mi vinden erg dat omdat ik mi vinden erg. Want eigenlijk ligt voor een gramma daarna kapitein alina uitvoerder voor geheel. Maar gramma begon verder in wat spread naar deze linga. Pe abe so ene papa a probleem dat. Ja. Maar apa kerana amdat us donomo us takisa ne pas desme fight dal mi ja kare gimi na beda nabi nikana nikatak percent te kare taki sama sauyere istranan belang hebben dat do president tref oyere taki ai werkal op jong coach alu kudape une sorfinga une sorfinga tapos mamar wabi e fanodi. Tuurlijk, we hebben redelijk leider dus dat in één keer in een pak eieren koranan aan de oplossing in dit probleem. Maar in lukus soms pe dringend in samadi van ori tofu giwa helpen aan. Sabi dus we denken met de arti en wanneer voor de teradbaka ja autoriteit tapakan. Maar er kapitein me kaba verstaan zo duidelijk. Sambe de a reactie voor a deze ten aanzien voor a passie die a traditioneel gezag bespreken hangen. Uno jere concreet is het, maar om in grote lijnen te zeggen dan usap kagagoine anu en attack te kuro kopi. Oké, maar hoe jawa zo to alenting, we zien de wan meken se via de raad saam voor ook no tapapasi. Mi le ki de kapten do raad de aanpak voor de pakke aan in alleen weer jama grota voor verander. Soms speel denk ik dat die alleen weer isabi na drite soms isap tak na drite maar alleen kom. Dus maar if de potentieel de tapra potentieel de agenda taki wo pakai an visa alever ma forbarere sadu forbarere instantinase machines so that it aware hori kiso esa yepionu paral de olo sanko ala se bese gwetide normaliter ay lus kanya ala pat ay dorobata forte te virus biro foto no na bigineti ana air lockdown sanja isabi de stan na dorapasi Mekisi ayah vertrag dat tekende. Dus midden raad aan, met andere woorden, midden raad aan dat je op probleem dat ik goluken, het uitwerken de weken autoriteiten de goluken, als situatie van party, dan je treft voorbereiden, zodat je weer horen even dat pakken aan gelijk. Ja. Miasa fare kaya boki, mama boki be jape di nobe de so bon sensa vorige regering de be tape wan piste fast don a boki de. Papa ana you ati in you anu you sata tabel krati. De currency parikriti. Si parikriti
Luku, bufusma, ede taki ovra apasi broko, da de mese de udumang. Ma luku broko de inseranang, tu taki uduage broko pasi da yo tapu udumang, maluku tu taki, maluku awan taki te tira forin gewatra. Maluku andai dragasang udumang elever inastatka. Maybe of the Kobe, Ukrier Akmichanda, Verakali Generating Alukala Kamista, and adapted up to the capital, Nabi Lokala on the name. Yeah, but the market would be possible. They might buy every day, and as they be Nawana, Pulampi. Yeah. They started to be no started to be state by the one Audi was saying you are exporter. The exporter that I want to be the money they pay. Now, SBD, there's not a visita program, but there is 5 people for export. That is, I confident on the name. Man, I'm money na the union post a case of Equine Class. Isabi, Minotakilan in Idumbuye. Matede my Kurutu on the name Uduman is Balukasan in entertain the time. In specific Assam. Yeah. Purnade, Daiteka Yeah. Instabilus, minimum of that imitati, okay. If he acting that was captured as I see the Samambu, Udu is a discounted by Dracal in a start cast solar a tourism not participant because a lockdown something and a appearance and a down as an in a Pondre Buddha. Marana Pieti, Udati, Kota focus more money, not if a house sector, now we call out to the most of the Uduman. Nabe no more abra Quinty, Nabe Quinty, a table and a tabiki overall in a herbenalan. See? Ja. Inderdaad, Boefu money kan de komen vanuit de Udu sector, maar speciaal kon aan je gebied bij Udu komoto. Je hebt gevoeld dat je money door voor doen, want ik bedoel, if deze money door komt terug naar deze maar machine, materiaal voor, bijvoorbeeld, gaan belangrijk passie voor ze kan je in no time toch? En dan verwacht je centrale overheid, maar volgens mij dat die nou gebeurt dat jij komt terug aan je districtskast toch? Alcantaraf, Fayu gemeenschap bieden en om een ondernemer die naar gebied. Om eens maar een luku awantra uit op Westpassie. Dan ik weet die Westpassie is tabata. Maar is die luku Westpassie belangrijk? Want eigenlijk al persoon van joteri Otto Albina, als je joteri standerij, quarantaine liba. Wabara go kanena trate konrek Diana. Isabi dus misschien wel organisatie waar de organisatie toe binnen het oude center en we hebben moeten voeren naar de sector. Dus kijken abra bijdrage of leveren aan wat party en de bepaalde groepen die deze kan het temperatuur als alle ondernemers even naar leven zo toe dat die akari en de actie zomaar kan leveren bijdrage naar party en voor dat dat de praten in groepen. Die sabi de praten in groepen. Dat is ook na enkele type pijn het bijdrage party zoals dat die. Trafasi aan de man, maar aan het pakket praten ook kaba is een ondernemer en allemaal iemand met money daar is een ceremonie going voor. Dus sociale werk. Maar de nasawani dan model populatie de mangi de akrob dat de werk napo. Die ondersteunen samen dan a bijdrage voor laten gaan lever dan voor de machine want we ab machine grader nummer de abi dat kan ook dan abi machine of de ondernemer absorber die nabi machine maar de kan komen dan on en dat de nodige is dat papa het allemaal boven wabu pasi met pa bijvoorbeeld voor apiste minor en na oli of die mine laat dan op timonie voor compenseren dan zo'n beetje is dat dan beter te à la restauration faciliter la famille.
Oké, goed. Dat je dat die. Ik heb feit dat je mijn hoop 1 districtscommissariaat kiezen zo far. Dat ook toe checken aan minister voor OW. Voor Luko en Fasi na passie. Want inderdaad, dat passie belangrijk. Want hier gebied Janda Quinty, maar ook toe helemaal Tjapura. Dus maar in mijn gebruik dagelijks van passie. Dat is dat. Abu nou poti daarvoor zie de kapitein. Zolang we sande, dan we zijn in contact. Ja, papa die kan toch niet gaan even een chat zetten. Wat opmerking waar CPD voor de klanten met de kapitein moest komen. Nu aan wie is mee. Ik kan het voorstellen actief of pas de wanteken. Waar de regering staan doen. En altijd dat die naar de regering deze maatregelen moet zijn. En heb je een oplossing. In wat kan publiek controle of a controle. Uno ook toe, of samen de tapafel, soms ben ik die parkie. Ade wanta komen dan met volk you, met volk associé, met volk kirintaki. Belangrijk dan niet het taki, maar te ataki dat ik kabadan. Mine soa voor volk tisipu ataki dat. Terwijl awasama di balkon adion bon voorstel. Met die laat je ook uit de pasan dat. Want met alle tak Abraham Pasija. Mi awafu net sama die eigenlijk laat ik elkaar konto. Wees na weken autoriteit en mi abi ben en dan wat pati van die sabi die mi gro konta boxit pasi. Dan amus met die kan we alle consultants of presi. Paden pakken aan voor nooit meer alle dat kon dat. Dus met de technische mee. Dat je de bank moest maken. San je laat eens doen. En dan laat je maar weer dat is ons doen aan zo'n programma. Met de dieet en de bovenprecies uit. Helemaal. En met dat op de show. Die moeten wij in jouw project doen. Ga dank u ook toe succes aan ja awo kodide. Abu, thank you. Oké, goed, dat bij de kapitein. Volgens mij Henk Harold souvenir. Oké, we gaan de kapitein souvenir. Ja, als we gaan man, bel zo nu en dan. Maar ik geef aan toe hints. Isabi altijd in mijn abide gawang te alanga. Iwaya wanse itakanga de man leli want to zani. Is hij dus. Als we gaan de biggie man voor mij ide. Ami de kapitein dus altijd. Ado opogimera. I will show you voor net die naken papa. Maar naki kom baka over mij reageren en dat vind ik fijn. Belangrijk dat ik aan a passie voor West Suriname dat is slecht. En natuurlijk dat ik verder aan dat ik wat ondernemer bij ook na passie. Ik persoonlijk afenen boom zeker gedeelte heb jou ook dat amaya beka treka ook. En natuurlijk aan goede evaluatie die land moet maken en kan de trekken project ja godo want passie inderdaad belangrijk die sama uit dat gebied. Vi komen tot Tjapura en ja, je maakt zo'n lange weg en daar pas je boom om een soort obstakel onderweg. Dat voel je dat lastig. Dus ik hoop dat je een vanuit het districtscommissariaat dat de maluku een oplossing. Verder die passa ubechai ook toe als je voor New Jacob kondre. Dus verschillende passie dwanga problemen per de passie nog boom. Natuurlijk ondernemers die maar ook vanuit de centrale overheid bovenvoor moet doen. Daarom altijd constant we pleiten voor dat de DC, de equip dat de man kan doen de reguliere werken. En we denken dat je dat kan more verbetering. Na ze voor New Jacob kondre probeer voor leggen contact aan de districtscommissaris voor Lukovaas doen, want zo ik even begrijp van Basia dan ADC bio so die machines go en ja gebied voor zeker de PC van passie die no boom. Maar dat we check ook toe voor zo precies van PC dus doen. Dat bij de kapitein massa souvenir tapa bakan na ja zo. Me kan mi haast mi hoe 11 minuten over 1:30. Me weet dat ik me op bel mevrouw Patricia Mulenhof. Laten we even kijken of me kon door apati. Patty is ook zo druk. En zo lopen voor ik kon door apati. Ami dolo kitty de zo.
So daí da bem nessa nede fumitaki. A sukumi escute, so lesi guenha oude doos. Gote com a duzano matide, mi doloki chabum. Mi doloki te na sani. Emil, depois tu anyu directora asiana, no? Ja. Sama anyu di kito voor asiana. Di kito de mu los de probleem opvoeden, sama e. Sama anyu di kito. Sang, i vege da fraude, vege da fraude. Oké, nee, maar goed, later hoe ze informeert, dus maar belangrijk. Als Jana kies wanneer die kito, er wanneer bestuur, stichting bestuur ook toe, volgens mij. Oké, goed, dan weten we dat. Laten we even bellen met Patricia Meulenhof, Koninklijke voor Condor. We staan op 12 minuten over 1:30. Ja, 12 over 1:30. Even zien. Mevrouw Patricia Meulenhof, bagili kintaki de live. Ijanya een gelegenheid voor kataki? Oké, dan is koivi kwaini. No ijanya uitzending mevrouw Patricia Meulenhof, Vaigo. Bij de joundo of ja tapu want dat je missie even kan eten gewoon mooi stand. Bij de studiekamer. Je studeert hè? Nee, bij de bezig heb ik mijn les voorbereid. Morgen laat ik les. Oh, in Giles. Ja. Je vrouw ook toe. Dat doe je sabi. Maar fai gwanga pati. Alanga wataki lus mito. No, mi no lusu maar I go feed the pastel do saika. So ni dai wat sudah kan sudah ya família. Ni no penta até me de break ku taki nang busco mere. Oké, goed. Meke dina yo podo ju o kai kwa ini wanting. Atolifu a grondrechten, a conceptwet. Yuna a voorzitter die moet trekken hier pisitoliaso. Sana status. A president installeert een commissie. En we gaan een commissie en we gaan installeren vanaf op 20 november samstadi. En als het zaken nu, een commissie bestuderen, verzamel alle informatie over de grondrechtenproblematiek in Suriname. En die zal je een werkplan. En nu zal we een conceptwet bij de assemblee. Een conceptwet dat is. En we kunnen dat bevinding dat die wet moet doorgaan. Omdat ano de naar mening van commissie zijn moest doen aan wet ete. Dus ik kan boem van vertangwaai in assemblee baka. Dus dat na als stand van zaken voor grondrechten als zou doen. Zou doen ook zo. Behalve dat we verzamelen informatie, dan utaki na want u deskundige tapakabied in die sangatibale rechten. Ujai werk betrokken naar de verschillende ministeries. Ministeries hebben te maken met zekere grondrechten kwesties. Dan het ministerie voor regionale ontwikkeling en sport. We hebben een minister voor natuurlijke hulpbronnen. We hebben ook een minister voor grondzaken en bosbeheer. We hebben ook een voorzitter Nationale Assemblée. Wanneer van Taki, een wet de naam voorzitter voor Assemblée. Maar een wet moet behandelen, nooit een contactagenda, waardoor aan het behandelen is. Dus we weten van gedachten naar één. We zijn inzienswijze over een wet ook toe. En nu, door een standpunt, wordt het aan de Universiteit van Suriname. En we hebben een samenwerking aan de juridische faculteit. Hoe kan je ondersteunen aan Sanitum. Zij nemen toe dat die, omdat de universiteit, je hebt alle deskundigheid op de universiteit. Dus se alle deskundigen lukken sani, dan we zeker dat ik sani doen naar assemblee. En wie zou je kengi sani maar sani nou kengi voor me waardoor snel asani awet kan teki. Want die hebben we te in assemblee, je kan je tawayali kuyali, op de drie kan je nooit meer contact agenda. Maar zou we niet doen, na juist dat ik door assemblee, we hebben zekerheid dat
amos mam sainya sablei. Ja. Atrás aan kau gitu, utati na deskundige in die buitenland. Verder meteen na wagding deskundige tapakabit sa kronderechten na ing bede afkati. Gide enhinse ang ade maron kurso sabi ko na ahok. No, weta sa kadakte na ngayon oku. En kasi ade bereik to understand why niya proses jaso. Suluku ala sani sini so that alas awet kanserikabun dat nuwas mano a problema ng awet and that awet ka uroko ay ni practice. Omdat awan yung system, awan yung wet tawa me kanya kunde ya. Dawel ko wan ko to fare isal ay ni ta kunde. En amaya uroko ay ni ben me dan derka kunde. Dama adi ervaring en mintegi taki amang talents refi over en beschikbaar voor je punu en ataki unapu pa yen refi leki Dus we hebben de afgelopen tijden heel hard gewerkt. En nu, alle van die dingen regering, ik kwam besluit komen voor Morofara. Ja. Mevrouw Meulenhof, itaki a concept werd eigenlijk goed. Ik ken terug voor Luko daar je loon toe kan je potjala soort vasi. Maar in grote lijnen je durft voor tijgi misade sanju sitaki no asan ya van die moet kwijt anders zou die probleem. I makai want to san gimi. Mi kan kai want to sani. Komt aki persoonlijk leki deskundige tapakabit ya. Dan mi abi want to commentaren sami strefigi persoonlijk tapawet ya. Keiluku ainya wet dan adi markati voor de gebieden noron. Anu ala gebieden te maide karta de of sanimeki over gebied voor de sama. Maar awet etaki over de gebieden we even gebied nog geef aan. Ainya wet dat want taki ab de sama de sanina noteka. Legi een voorbeeld bijvoorbeeld. Ainya wet de noemen de verschillende gemeenschappen aan de gebieden. Kotika gebied is niet opgenoemd in de wet. Met andere woorden, van wet ja meken ja de bosodoro. Dan kotika gebied grondenrechten zijn in de jake de sama de jana no de grondenrechten. Wat rapen ainya wet na a hoofdstaki internationaal. I moest die een groepsma waar rechtspersoonlijkheid. Kom leg een voorbeeld. Ja. Aini sana ya te yabu een probleem ang wasama of ya ang alanti. Dat je kan go naar rechter omdat je een natuurlijke persoon. If een bedrijf heeft een probleem ang wasama of ang watra bedrijf of ang alanti, de kan go naar rechter want dat je een rechtspersoon. Maar de kabiten voor je yabu een probleem ang alanti. Mana de abia problem ko taki adara ka buang problem ang awas makai dua sani. Dan kabite no man taki me serti ko wodo adara pia mi mangwa rechter. Met omdat ada kabite na dua rechtspersoonlijkheid. If na wasani sayang a problem pa jenya stam kabit agama no mango omdat agama na di rechtspersoonlijkheid. Met andere woorden awet no erkenning. Maar behalve dat die een nieuwe wet kan mekia dat je nog niet precies aan hoe maar effectief worden op binnenland en buitenrechten. De trivia stamgebied, maar het is een probleem dat bijvoorbeeld aan de konde langa ook. En mi Patricia een probleem, kan je mij aan familie wabe samayawa wang. Abe ya langa rechter, wabi de takina agama moet tegenwoordig gaan. Dan agama moet bigi wan zaak tegen een bedrijf doen, omdat die arechne erken onuleti groep. Areste erken agama is dat hier alleen. Het is dat in aktabiteng neem waar die rechtspersoonlijkheid, dan aktabiteng voor ons go namens ons. Maar we hebben niet de moest van de waar die feestje kabiteng. Het is feestje kabiteng jij nu aan dorpu, neemt toevoeg de awani neemt die rechter. Aget nog steeds precies dat ik ga je blijven zo'n situatie. If na alle drie, if na one kodo kabiteng de voldoende. En if na egi kabitenki seki ne yange no maseni ondata na iwo kwa na iko busponde. Ne yoki dor kusma kaitana pe abia problem. Awisa problem bigi fe anga kabite na ifene nya kabite no wangwa reakteri os danga problem. Omdat awet no erken you leki de and erken you leki lo erken you and erken akabiten. Dus akan na kwa wangde sani samu de de wantra sani ainya wet
Wantra sani sano de duidelijk aan jou wet. Na, toen tanga boku teke di sabiting. De strifu want to verplichtingen die den sabiting. Nee, mi opmerking de taki, maar de sabiting en nakiati taki den kera wet goed saba. Mi asi den taki mau tegi den sabiting precies via. De taki ja. Er zijn enkele verplichtingen opgezomd. Sabiting bijvoorbeeld. A verplicht voor die criminelen, dat want dat je die maar in je dorp. A sabiting verplicht voor geen dorang alles aan je als foto voor je pikisha man. Nee, sabiting no de getrain, sabiting na bikom. Sabiting no mantaki voor waugi mantaki. Nee, sabiting verplicht bij wet. Nee, sabiting no doen dat want dat je sabiting kan doen want je de sabiting kan straffen. A kapten de distributie dat kapten ontwikkelingswerker. De kapten sabi sawan taki dati. Dat je wan voor de verplichting. Sana ontwikkelingswerk. Te wan die ontwikkeling op een jaar gebied. Ja, ben niet voor onderhandelen sama in verplicht volgens de wet voor onderhandelen door archie. A kapten die medewerking. A kapten verplicht voor rokosamen RDR. De RDR takane traditioneel gezag amang wani roko ke omdat je na politica tap je want rapo maar you is verplicht voor roko amang kana verplichting dat Dus zo'n beetje naar de zande die volgens jou moet kiezen veranderen. Want hoe tra san jij niet maar op die san jij na awet ook luku afronderechte problematiek na ons zomaar. Dat agalan kita ki so wet na start abi ala grondva konde da strategi vervulling suma de wani de concessie suma de wani omdat er start abi regering abi recht maar omdat de regering abi recht de nu er na recht tuna no de wet ne de concessie kan de door puja ni concessie ne no di de wani ri kala ko de ri kala pitori de sama di de system fu ganya benelan. Nee, dat wordt gewoon een artikel dat je bedrijf jij na gebied, ja weet je met bakas binnen 16 maanden om onderhandelen aan dorp, en om onderhandelen aan dorp of je de man bereikt over instemming, dat alle de rechten voor zo'n concessiehouder komt te vervallen. Dus we zien dat toch goed trouw, met andere woorden, ja, dit moet denken, wanneer we gaan naar deze man, wanneer we investeren 1 miljoen, alle je money, alle sanele laten we. Maar er is Europa zo. Er is ook rechtsbescherming aan de jongen de beschermen matras matu. Want dat allemaal de nog onder de zomaar na overheid zijn kon. Dus if den taki so wan dat de muri kale ook dat taki dat land moet pai den sama bikana you sende den sama gwa den sama ini. En so wet in assemblee. Mi denki taki 80% per assemblee nooit meer voor so wet goed. Want u sabi taki suru ku des masang sande assemblee. De abi de sponsor of masai sponsor de. En furu de en adem bedrijven as masai concessie. Da dia ook dat de taki maar dat is niet rechtvaardig. Da mensen nou de nou komen nou werken mee voor met die goedkeur zo werk voor dat want taki hypothese aan jij werk kan store sama zodanig dat werk nooit meer goed. Dus we vinden een boom balans. Se kan straffasie om denken moro dipi waardoor alles maar experience weet ik toch alles maar is dat in een rechtvaardig zijn. Ja. Het tevredenheid in ook is en alle kamabita jij door maar de rechter naar belangen is veel. Maar met hoe internationaal van de saniteit dat zeker dan ook zo toe. Ja, ik kan net beantwoorden via de kapitein a traditioneel gezag delen via koutake mo scherp etaki unogo holia concept wet di jape bika u keuren goed kabanun wa behandel dat de keuren goed da agwaini werken. Fa you eke commissie ego omanga den kritiek aan de taki va traditioneel gezag de delen daarvan. Mi vinden het een goede opstelling voor traditioneel gezag. Want dat die echt aan dat die traditioneel gezag heeft vertrouwen overheid. En traditioneel gezag heb je heel vertrouwen dat die de wet de lukude sania. Maar allemaal die is een militaire jurist. Neem zeker wat aan die commissie.
Nemi na reda utweko da me go connecta ki ala kanise gabung ka ba. Maar a traditionele gesag daarover papabite. Sai pocha ampila dati wet echt niet volledig zijn is voor vast is dong. Dat is na USA ya bi fanodu. En na sai tegen dat je in poti anga dat je woko. Nee, pocha nyata ni ibe abi pu ku yo bedule mai no pocha boom. Dat is een probleem, maar je praktijk ook onder dat je wet no mauro. En daarom mek mi taki doorgaan doen direct, maar no doen we dan later, alles maar de teleurgesteld of we hebben problemen. Dus me begrijp wel dat je jou de toestand bouwen wani, maar met de 100% niet dat je ook zo aan de stem kabitea, dan is sorry de alles aan het schrijven, je wordt vertalen gedaan. Hoe meer je kan dat je de taki. Maar a commissie fee, zei de wat ik aan traditioneel gezag het, begrijp dat je voor de kritiek doet taki, de gotekia wet bakama de nota kan ja, a commissie aanpak. Een minister voor Euro, schreef een brief die taki a commissie de bejo. Omdat a commissie de wambo studeren, alles aan is precies wat we doen, voor hoe gotekia gaan den sama. En a fase zou de ja zo. Ele porque da kami persoonlijke mening. En ons dan is het discussiëren aan traditioneel gezag mooi. Omdat die consultatie sorry alles maar sabi sare kabiten sare sabus konde wani. Dan no commissies niet hebben van nodig. Dat deskundige van binnenland van effectief worden gaat traditioneel gezag voor kwan luku van die dipi. Because dit is aan hem gevoerd no en dan traditioneel gezag. No, comigo bem na coisa de coisa tá que o ele foi no galante na cena sama kwa ya mo. No, sami wani na descenda fetus dom lukwasani fini fa você sani verder. Omdat die anawa wet ya aureka la grond van de skole. Nou me wet mo me que disse na begin. En se on stade sama ku wani nga stade abi panudu. Usabi mana fapus trifiem potikona juist fasi fu alles makango meyange. De te met dat je overbestuur. Aging eenvoudig wordt, maar juridisch leg je aan deskundige tapakgebied voor recht. Dat bestuur, je kan leggen uit hoe men fasie. Dan je nog voor de discussie aan het gezegd. Je kan achter de vader dat je dat tegen me dan het draaien van een juridisch taal dan je voor je doen. En je foto sana ni juridische taal ne go tegen kabiten. Bene kan taki asami wani ne tegen. Akabite mu kwani ndes no kai tu de trof sami takef naturu. Ja, precies. Dus anyone we te met wat we doen, we fase ja fase pe yo takyanga sama dat consultatie. Pe yo takyanga de belangrijk sama. Maar nu fase pe yo begin skrifi. Dat pe yo begin skrifi ke kaba ko asma te kai via boom. Dan aan wat deskundige moet je dipi. En daarom heb je ziet dat je met problemen die je hebt. Zolang er een probleem is, je actief niet alle 10 uur staat want er mening. Maar na pacifier lopen aan het deskundigheid je zet in voor. En daarom heb je dat die afspraken zou bij en als je gaat die traditionele gekasterager de moro aan wani van de rechter doen wani wabe doen nee ala uno sabi taki wabi me apike ko responde tu maar specialistera ina sania alleen ko panchai wa ye piko da fiabe patroa taki mi den start to doing dai mo gime ma tohim controller ku samia taki es naturu en te yo controller yusre ki captain no ma controller e mo tonna yo despendoka. Ja. Mevrouw Patricia Meulenhof, u zou het vice-president betaki a drang voor a regering de voor tweede helft voor Ayalia zodat de biedt a concept werd aan naar Nationale Assemblée. Voorzitter, gaat dat lukken? Jawel. Conform onze werkplan, dan zeker eind juni, dan moet a concept bij. Maar dat hangt ook af van de regering. De regering moet stellen middelen hebben. De moet portemonnee voegen. Trek den deskundige aan voor ook wat aan fini. Dus we hebben een planning, een planning dat we dit op schema. Oké, nee, dan is dat top. Maar sabia fi bi abi wan laatste zijn thema belangrijk. U breekt dat je dit op schema en no na dit
technische san we wegi kon fuseka san dat die tumsi voor discussie ke faye taki en wat dat betreft ben ik eens met je dat ik jago in assemblee tama non fi taki je na buskonde sama wande bescherm en ondernemers of hoe ta sama no de bescherm want uiteindelijk zijn we in Suriname maar aleti natuurlijk buskonde moet kiezen natuurlijk midde eens en someone taki ook to buskonde sama moet standby want anga wet ya wang a probleem no los op lekar adena trakondre na umen weta wabi fu meki umen sani wabi fu seka fini fu niet allemaal terecht zou kiezen. Met die was kort voorbeeld. Ik ben al 2 weken word ik gebeld door iemand. Want mij niet moest konden en iemand door toe. Als mij tegen me dat ik niet moet konden, ik van de rechtercommissievoorzitter voor het bemiddel. Dat is een probleem. Als ik maar doe een pissie, wat ik aan je boer. Want je moet kijken en sama be ko ti go. No, wani go baude, ja wani go kabiten takia no mago da pe bikadi abitra plana. Awa hi probleem. En no mi ko ontdek takina umen sama umen tiking fu door fu abia probleem de. Tei wani go atra bestemende ino mambo. Des ma de go fawi ka traditioneel re. Ma kabite takina cho gulu fotoma. Na ikomo wa ko we horenda pe. Dada basic bataki problem kan beteso asma fador ku seti angin kabite. Kalau los de problema dati op. De problema dati te ook correct aan problema ku posdop a lantita krafa a overheid probleem. Na interno abi ku los problema op. Daarom leki wo abi ku kuruti pung ang ausreki sini ang ausreki. Kalau los problema op ang afawa libi ang ausreki. Want afron de rechter weet alles, maar moet sabi dat aan wari, nog is afron de rechter dat want dat in een verhandeling, in een man juwen, in een man teki hypotheek tapu, in een man doen next time moet je naar gemeenschap. En hij mama na kwa he anu kuka bityo ba mawawa na po gemeenschap. Dat want dat die gemeenschap na die eenheid, voor beslis samen. Sadio go omanga de rechter, sadio du anga, sadio go presa rechter ku chayo ontwikkeling kon. Dat zo wacht dit nooit nog contact ontwikkeling. Omdat die erkenning voor de rechter, ik jaar ook na fout bij Lydia Festi. Maar no alla presi adeleke fout bij Lydia Fosimo. Waardoor wabi voor fiti, wabi voor moro vaak bij elkaar voor fiti over uw eigen ontwikkeling en hoe fasi voor wani los problemen op. A moment sang kabite no mantakya nga polku no mantakya nga kabite. Dai sabik bataki na een probleem. Dus dat geeft aan dat we verder moeten gaan praten en discussiëren over belangrijke onderwerpen van Irak en ja binnenland. Oké, dank je Patricia Meulenhof en succes aan de voorbereiding ja les voor later. Ja, hartelijk dank. Bye. Oké, goed. Dat ben de juffrouw Patricia Meulenhof. Mi mag taki soms. Ja, die moet gaan in de commissievoorzitter voor grondrechten. De bereiden aantal van nale kaisobia. Ayogi. Apem de ai simpataki nyale kaiso. Rangu no sungu toch man. Oh, zat nooit amusungu da fa yo gauso. Ai bueno, pepe kale kayo. Dus dat ben de Patricia Meulenhof. Totaki en belangrijk. Deze teken terug. Nu is het meer technische kant voor awet, voor bekijking. Agi aan taki desande na meranga deskundige. Voor Lukuva asanis don. Mi breedte voor je taki minister voor regionale ontwikkeling en sport. Stel a traditioneel gezag op de hoogte sana status en angasade de bezig. En ta belangrijk sani is dat die a stappenplan even mag kijken zo. Dat demande op schema en dat de Solugutaki a tweede helft voor Ayali ik geef vice-president Begi aan dat hij de scherpte voor biedt na wet ja zo een conceptwet aan naar een nationale assemblee zodat ding kan behandeling. 6 minuten na 2 uur nog steeds kind gaan baken de live tapu radio tapu na Aleng Monde Bakadina.
Min belang Jan Aviankoi. Want asanya ACLO anaikaba ai simpang hogi bewani holi verkiezing no mauli. En hogi taki ook toe eigenlijk over het dead body misken nou toon voorzitter, maar kan dit eigenlijk de mijn actie hogi even Jan mag toon voorzitter. Kan je maar niet zien. Maar hoe is het even doen ja? Maar na zomaar een blankie be kwali. Isabi ala blankie denk je san. De anga blankie no vende de zefi. No anga blankie na de tuma di mo lobby. Anga blankie app abakadina mo funono. Hogi anga blankie di no beta. De my app. En Hogi ondersteunen maar voor de voorzitter. Dan gaat Hogi adviseur worden van Blankie. Am lukubu. Ja, masa Jan, in deze positie hoe kataki bagili live associé. Me fusta wel na sedisha ale kaitu, me ke ale ko augi. Oké, Jan miskoivi poti die uitzending. Peide na CLO a gemiddelaars wegide? No, mi de wan pe si no ya. Pe mbe gona kota kan wan tus ma ya so no ya so ma le ki ya. Oh, vader de jij no maar gwa CLO a gemiddelaars weg. Ja, altijd tu kan go na da pena also pu CLO altijd. Altijd tu go ma go asa da pena ta pe si go ma na onait. Principe na tu bepaalde zaken. Ai, nou hoeveel meer hoeveel hier. Ja, dat moet sabi. Ai, maar faigo, want de ontwikkelingen binnen ahi dispuut, even takje zo. Want vrijdag eigenlijk hoog je bij potuang vergadering, wan verkiezing, beter gezegd, eigenlijk daar maar bij klaar hoe helemaal. Maar dankzij rechter, dan een vergadering of een verkiezing nog godo. Ja, dus Asani heeft eigenlijk omdat hij Abuntaki kita rechter drie op, omdat we nu naar democratie hè. En de vakorganisatie, vakbeweging, naar democratische organisatie. Abirikels bij moet jij, abirikels bij moet doen. En waardoor meneer Roekar net horen naar Noarika, dat zou ook weer zo'n bakbouwing. Hij want ik als aan die takken en hoe hij takken na zou wanneer doen. En dat nog kan boeien in de bakata kwa de samenleving. Vooral vakbond. Na puur democratie heeft. Vakbond na baker maar voor democratie enkele voetje democratie nu aan konde. Nee, no kan teken kwa dictators aan takje doen zij wani. Daarom meki we want to go on tapu via de rechtspraak en de uitspraken voor de vonnisstijko. Dat kan maar helemaal fout bezig kan hij horen ik naar rekens en am want teken zijn kwa dictators aan die dat en dat nog kan. Ja, kem actie disi maar me bedoel wamai ke blanker ano taki mwani taki amataki maar blanke anga hogi no befene maar no blanke lenen se voor dat eigenlijk als het gedrag voor hoogaard go van dat je kan overayu. Ja, dat is me vene kwale peri omdat die meneer blanker na sinds me go na vakbeweging na amasa me volk te sisa en mek moeite gewo koma ek o amasa yesi osera la pasi. En mijn opdeding dat je abisa verlenen is voor go ondersteunen en ondemocratisch handelen. Dus mijn opdeding verwacht dat ik maar bezoek dat omdat het ego tanga maar doe bepaalde sana gesprek is refe controle dat dictator want je ondersteunen zijn niet wel. Hoe leki vakbondsleider beschermen al dit altijd zou komen vinden door een democratisch rechtsstaat abi. Tuko opgi direct via vakbeweging. Maar via ondersteunen mi fene jammer dat we aantakken naar de maar eens in gaan mananga ondemocratische handelen zijn in de plaats. Zonder kwado atakken een groep voor jou, atakken een hoogaard. Maar uiteindelijk kan mij maken een balans op. Jij taki unu wanu de bereid voor die hoogie zelfs zo'n zachte landen de mij kan maar
Hoe je wanneer notifu? Dus eigenlijk een poging de mislukt bakken. Ja, dus in ieder geval, abon taki de sandisepsa. Meke alas mati sumana eigenlijk taki na. Asen wan taki adati nupsen. Dat nog kwam penya gonta pusa ude no mo. Omdat hij even afkati taken heeft, notaris taken heeft, telfa president taken heeft. Te overkoepelende organisatie, pe alle vakbewegende, kotaken heeft baka voor oplossen na eno anje. Dat want taken na juwa igwa yuse, anya gonta puno en dat hoeft niet echt jammer. Maar abuntu taki mekalas matis mana mataka fout no jawi, efus ma be denki taka fout jawi na alas ma kotino taki. Afout na ma de bikalas manu mata kenga isona na Taiwan no madati musa. De gansa mabiota kia taku mani. We mozo disi apata taku mani disi ane weta kete dictator dat watak dictator wasama sa iteke sane ke venseti. Asai wanta kia datim pasa and that no manya gonta pe anu and puka so ides ma de lektu. So mesma ideke kana pa ukato po selo na opo ne opo selo ukata gwagwa ni selo. Ook toen hoog je dat je eigenlijk aan over het dead body, misschien nou toen, voorzitter, maar wat zegt hij over jou? Jubo, heb je ruimte wel? Nou, dat we taki een democratische organisatie. Nou, laten we lukken taki sma kante ya woko, ya bij momenten na smam spreekt qua visie, van weken ervaring en kennis. En draagvlak samen. Dus ja, zijn nee go taki na mimte. Ja, zijn is al wanneer verandering zou wanneer gaan spelen. Na taki ja zijn China juiste passie. En taki we ko op daar werkelijk op die de belangen voor de welkom. Maar de afgelopen 5 jaar, na dat in opzage voor CLO, hoe kan we met CLO tot bijna een politieke organisatie, een afdeling. Waardoor na zo politiek. Je volgt de ontwikkeling toe. Het is al best doen dat we de beter voor MF. Na nembe for de kalasa ni tia beta safe bakadati de smam go and go na plane for go understand vorige president. Dus asani one for andrin CLO eigenlijk meka CLO ko op die de belang op de woko maar werkelijk want de afgelopen 5 jaar dat in op zo waardoor na daarom mekide ule woko maar die na probleem. Want asani sai peti no na since 2018 mi be de fet ma fasan dati du bete ke accord dape u be porter de mananga wa musi CLO be termino be de no be sire to be porter de ta ka 25% be kongi wo komalantima ano CLO op secteur mana assembly leader at be porter en pembe de fesma en bakadati jamak mota Colombia ko da nek no tomorrow for 25% that want ma be de ni rekering. Na ala lisa mai pentak money no de wani create problem di sanga walo san wado rasani tanto te godo a momenja me kuja baka wan pu testo ide sana sina ube se kasan do no na ala lanti ma be kisem money baka obe ko oferin wan asambe de wan kale kai be cancel so be ta kom dati de other way se be kiso on the 12% na unu football de be sita kiselu ne du nek na ukona wa mu siti kande taki dem bor de 111%. En voor 111% na 25% be ma be digipai na trek dokon in wayari ni kan di 2019 kuasan dat be kalos af ma jama kona next no do more na 25% of in wantam data mano go werk mele ki assembly for set. En ma be din wa positie to taka ma be de assembly le tu aforo ka coalitie rekera moro bigi parte wadora ma fotra ka sambi ki de udina hersandisi de sabari sai me ki da penkele ka anu asansa so ita 5.20% anu aforo correcte no reksan de u assembly fu leader at be force de mom dat be stakin ali ali de action neksan obe du ja do en rekeren bafu je pide wo ko manga wasan. Eigenlijk hypocriet gedrag Hoogaard stelt tentoon. Ja, dus dat in hersani eigenlijk no ja, so me kisa hersani kon no eka fadi ja, so mano sabi na je denk itaki amana muita mai make so mamba be kan stop in berega pana 2018. Denk posi are keren fu be se ka de sa manex no do. Wadorus do ina problem no en sabun kurus mano sabi a kondre bankrut
En een man op de massa liever een bijdrage op meka herkondere kon bankroet om dat abes doen. Na rekeren bestem yagi ala sansa de man betak dat in assembly. Dus dat was sansam de duidelijk toegi alas man. Oké. 15 april amang gian vade kaing ultimatum gi arregere natuurlijk uno etaki wang hita sanfa ke apistolia waka. In ieder geval na ama model sa amai du insandasi. Maar uno ego fu a maximale gide ambtenaren. Want we akkoorden de zoete regering dat akkoord zijn teken de man moet spijdens maar money omdat alibi kon diri gidens man no ja so no as man ma ko uit mora e gon tapu no for asrana ino kon uit mora ai money dus want voor ook moest kon gidens maar en we akkoord de ba de sawi etak enkele regering moest voor akkoord uit lekifa abeko ko voor een visini fase akkoord zijn teken ba dus asani na amede so fele los asani op omdat we tegen die actie direct dan asani moretje proberen schade na asani. Dus na dat is. Oké, goed. Dat we poti gantangi voor si masa Jan Avi Ankoi en zolang we zijn dat we treden in contact. Ja, dus dan dat moest de duidelijk, asan moest de duidelijk. Uno fu a collectief une fight no asma. Wani asan gobu na selo omdat de afgelopen jaren desan no gobu dus na wani change ko wan verandering kon. En na dictators aan de moest kon banu no jasana her grond tapus kaf dictators aan af. Dus na inifak boeken sana abakar maar voor democratie eigenlijk sam feta democratie na kondre fu amustam. Na no kastan tutaki asane kontra een democratie stand up en dus na bro kwa her fak boeken. Lukus absa de afgelopen jaren on democratisch handelen etjari luko fa kondre kontano no dat na wallo on democratisch handelen van de plaats. Dus if we het andore na fak boeken toe dat we ondemocratisch aan de nabargo mekino mama no go stap vooruit om de desa volgens rekens na weg als er nou een bakbouwing kruide na kondre. Oké, goed. Ja. Ja dan Stromgue. Dus einde van uitzending. Stromgue ja. Zie alles aan de go na isim se even mi baka maar me mooi. Maar oké, dat is maar voor Facebook. En ja, tot morgen, want we de genoodzaak voor onderbreek of beëindig een uitzending. Dit man. Kintaki angabagi. A Kintaki de Kataki direct jere. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Ekonemu boko. It's nonsense.